Ja, dames en heren, een initiatief van Junior Kamer Venray is de bedrijvenronde Venray. En dat is om u een kans te geven, een kijkje te nemen in de keuken van bedrijven bij u in de regio. En die bedrijven die kunnen u met trots dan gaan tonen wat ze allemaal doen, maken en eventueel zelfs voor u kunnen gaan betekenen. En ook als u wellicht op zoek bent naar een nieuwe baan, raden we u zeker aan om mee te gaan doen bij de bedrijvenronde van de Juniorkamer. En namens de Juniorkamer zit hier Niek Spronke en namens Goemans Uitvaartzorg, een van de deelnemende bedrijven, hebben we Irene van Eck. Mag ik een applaus? Ja, Niek, even met jou te beginnen voor de kijkers van Pelemaas TV die geen idee hebben wat de Juniorkamer is. Kun je ons vertellen, wat is de Juniorkamer? Ja, eigenlijk is de Juniorkamer een vriendengroep bestaande uit mensen hier die in Venray wonen of werken. En eigenlijk zetten wij ons in voor allerlei mooie sociale, maatschappelijke thema's. Dus we zijn in het verleden actief geweest met de AED's hier open in Venray neerhangen, Hart voor Hart, Kapstok. En dan doen we eigenlijk... Kapstok bedoel je logeerhuis, ja, Kapstok? Ja, logeerhuis Kapstok. Ja. En een van de dingen die we nu zijn aan het realiseren is een spettervallei voor kinderen. Ja. En ja, dat halen we allemaal, moeten we daar wel geld voor binnenhalen. Ja. En een van die dingen die we dus dit jaar voor de tweede keer gaan doen is de bedrijvenronde. Ja, en waar gaat die spettervallei, waar wordt die gerealiseerd? Waar is dat? Nou, dat zijn we nu nog aan het onderzoeken, maar die zal waarschijnlijk ergens in Venray komen te liggen. Wel, ergens in Venray. Dat is ja. Ruim begrip, zullen we maar zeggen. We wachten af. Maar goed, ja, die bedrijvenronde. Kun je vertellen, wat houdt die dan in? Hoe ziet dat eruit die dag? Ja, wat we eigenlijk willen proberen, en dat hebben we vorig jaar met succes voor de eerste keer weten te realiseren, is gewoon een heel breed publiek op de been krijgen om eens te laten zien aan gewoon normale mensen die denken van, goh, wat gebeurt er nu bij wijze van bij een uitvaartorganisatie? Of bij normale mensen, ja. Dat is ook leuk. Ja. Maar in ieder geval dat je echt een breed publiek op de been krijgt die gewoon eens een kijkje achter de schermen kan nemen bij al het moois wat we in Venray aan ondernemers hebben zitten. Ja. En dat willen we eigenlijk op een hele laagdrempelige manier doen, met een fietstocht eromheen. Ja. En juist de bedrijven die nu meedoen uitnodigen om heel actief te laten zien van, goh, wat hebben we allemaal moois in huis. Want wanneer gaat die bedrijvenronde plaatsvinden? Die gaat 14 april, dat is een zondag, gaat die plaatsvinden. Dus we hopen op heel mooi weer, Precies. zodat we een hele hoop mensen op de been gaan krijgen. Maar kijk het naar vorig jaar, toen het een beetje druilerig was, hadden we al bijna 2000 man op de been. Oh, kijk. Dus dat hopen we dit jaar in ieder geval zeker vast te houden en het liefst nog te verdubbelen. Oh, dat is Dus in ieder geval wel een ruige ambitie, ja. zullen we maar zeggen. Maar de mensen gaan dus op de fiets, dat is de bedoeling, en die gaan al die bedrijven af. Of hoe werkt dat? Nou, eigenlijk kan iedereen natuurlijk van tevoren goed nagaan van wat wil ik graag een keer zien. We hebben er dit jaar dus specifiek die fietsroute omheen gebouwd, maar het is niet zo dat je nu verplicht bent om die te volgen. Ja. Je kiest gewoon een bedrijf uit wat je zelf interessant vindt, maar we hebben dit jaar denk ik wel echt een hele mooie lijst van diverse bedrijven. Ja, en kun je vertellen wie er op die lijst staan, of is die lijst te lang om nu op te noemen? Ik ga het proberen. Ik hoop niet dat ik er iemand vergeet, maar we hebben in ieder geval de gemeente Venray, dus het gemeentehuis wat hun deuren gaat openen. Ja. We hebben aandachtstrekkers uit Oostrum, we hebben Inter. Dat is maar een klein stukje fietsen in ieder geval. Fietsen, ja. Dan zal je kunnen doorfietsen naar Oerlo. Daar hebben we kusters van de veehouders hebben we daar zitten. Dan fiets je een beetje maar weer terug naar het industrieterrein. Daar hebben we Martin Kuipers die meedoet. We hebben Van Gogh Elektrotechniek die meedoet. We hebben Hout en Vorm die meedoet. En we hebben Goemans Uitvaartzorg die meedoet. En dan hoop ik dat ik niemand vergeten ben. Ja. En wat heel belangrijk is om in ieder geval te melden, we hebben nog de Rabobank die het helemaal mee initieert. En sterker nog, we koppelen daar de gezondste regio ook aan vast. Die hebben natuurlijk ook de ambitie om steeds meer hier in het Venray te gaan doen. Dus daarom dat we ook eigenlijk de bedrijven uitnodigen om iets aan vitaliteit te doen. Nou, wij als Kamer hebben gezegd, daar gaan we in ieder geval zorgen dat de bezoekers zoveel mogelijk op de fiets komen. Ja. Nou, dat klinkt hartstikke mooi. Je eindigde net met Goemans Uitvaartzorg. En toevallig zit jij hier, Irene. Dat is mooi. Dat is niet helemaal toevallig, we hebben je uitgenodigd. Want kun jij vertellen, waarom is het voor jullie belangrijk om aan zo'n initiatief mee te doen? Nou ja, goed, wij zijn ooit begonnen als een jonge ondernemer en eigenlijk ook een klein beetje wel als vrienden die een bedrijf opgezet hebben. Natuurlijk steunen wij altijd jonge ondernemers.
Goemans is een bedrijf wat 3 vestigingen heeft in Boxmeer, Gennep en in Venray, met daarbij 3 behorende uitvaartcentra. En wij willen laten zien dat een uitvaartcentrum niet iets engs is. Wij willen gewoon open en transparant zijn, zoals wij eigenlijk al ruim 15 jaar werken naar onze cliënten toe. Dus deze dag is een hele mooie gelegenheid, ook voor het publiek, om op een laagdrempelige manier eens een stapje binnen te doen bij jullie. En wat ga je dan doen op die dag om de mensen, ja, wat zijn de goede woorden? Te boeien en te binden is misschien niet het goede woord. Nee. Maar te boeien wel. Wij willen de mensen wel boeien, we willen de mensen niet binden. Wij willen mensen laten zien wat thanatopraxie is. En thanatopraxie is het tijdelijk conserveren van een lichaam, waardoor er geen koeling meer nodig is bij de opbaring. Een manier die al een aantal jaren in Nederland van toepassing is. Dat gaan wij laten zien aan de mensen. Daar kunnen de mensen allerlei vragen over stellen. Ja. Mensen kunnen, je kunt het zo gek niet bedenken. Er zijn altijd wel vragen als je op een verjaardag zit en men hoort dat je werkt in de uitvaartbranche. Komen de meest wilde verhalen naar voren. Nou, die willen wij ontkrachten en wij willen de mensen gewoon open en eerlijk tegemoetkomen. Ja. En alle antwoorden geven op die vragen die ze al jarenlang in hun hoofd hebben. Want die dag zijn er ook heel veel kinderen volgens mij die mee fietsen met pap en mam. Is dat wel geschikt ook voor de kindjes, zullen we zeggen? Natuurlijk, bij ons is het helemaal geschikt voor kinderen. Ja. Helemaal fijn. Kleurplaten, een kinderhoek, noem het maar op. Ja, nou, ik ben heel benieuwd. Even terug naar jou, Niek. Kunnen bedrijven die nu dit verhaal horen en denken, hey, dat is eigenlijk voor mij ook wel heel interessant, kunnen die zich nog aanmelden voor deze bedrijfsronde of zijn ze echt te laat? Nee, ze zijn voor deze bedrijfsronde echt te laat. We zijn nu ook met, denk ik, 10 hele mooie bedrijven. Maar voor volgend jaar hebben we in ieder geval een aantal bedrijven die zich hebben gemeld om mee te gaan doen. Dus, op voorhand heb je al aanmeldingen? We hebben nu al op voorhand aanmeldingen, ja. Maar als er nieuwe bedrijven zijn en wellicht bedrijven die nu kijken of misschien wel mensen uit de zaal, die kunnen zich bij jou melden? Zeker. Want volgend jaar gegarandeerd een 3e editie. Nou, dan moet ik een beetje de rest van de groep aan gaan kijken, maar laten we in ieder geval er ons best voor doen als we veel publiek dit jaar op de been krijgen, dat we het volgend jaar weer kunnen organiseren. En wanneer is die bedrijvenronde voor jou en voor jou geslaagd? Ik denk dat die geslaagd is als er een hele hoop mensen de dag op de been zijn gegaan en dat ze echt met elkaar thuiskomen en kunnen zeggen, goh, wat hebben we toch voor een hele hoop mooie bedrijven in Venray zitten waar we eigenlijk niks van af wisten. En indirect voor de juniorkamer als we weer een heel mooi bedrag weten op te halen voor het goede doel. Ja, want dat bedrag, betekent dat mensen een kleine entree moeten betalen om mee te doen? Nee, voor de bezoekers is het allemaal gratis. De bedrijven die meedoen, die betalen een bijdrage. Ja. En daar doen wij een stuk marketing voor. We hebben gisteren toevallig met drones bij Inter en volgens mij ook bij Goemans opnames gemaakt. Dus we geven er een hele hoop voor terug. En wat er overblijft gaat naar het goede doel. Goed, dat wordt de Spettervallei. En wanneer is die voor jullie geslaagd? Voor mij is die dag geslaagd als mensen thuiskomen en zeggen van, ik heb nooit geweten dat eigenlijk alles kon. En bij Goemans zeggen ze gewoon van, mijn antwoord is ja. Wat was uw vraag? Nou, dat kunnen we allemaal gaan testen op 14 april bij de bedrijvenronde van de Juniorkamer. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken. Dank jullie wel.